Voor een week heb ik aan mijn patiënten gevraagd om tandpasta Oral-B te gebruiken. Ik heb ze hierbij ook een brochure gegeven waarin de punten staan waartegen de tandpasta het beste beschermt. Ze kunnen ook in deze brochure terugvinden voor hoe lang en op welke wijze de tanden moeten poetsen. Hier vindt u een voorbeeld terug van een gebied voor en na het gebruik van Oral-B. Op deze foto ziet u duidelijk gelige tanden dan hier. Deze tanden zien er dus stralend gezond uit. Dit is patiënte Hendricks. Ik heb haar ook gevraagd om de tandpasta Oral-B te gebruiken. We gaan nu het resultaat bekijken. Zoals ik al dacht, zien de tanden er stralend goed uit. Ja, wow, ik zie ook echt een verschil. De tanden zien er veel beter uit. Ik ben echt heel positief. Ik heb na het poetsen een veel schoner en frisser gevoel dan anders. Ik wil hem zeker blijven gebruiken en ik raad hem echt zeker iedereen aan.